Ja, toch nog steeds een boltwaarder, hè? En dus is tenij deze letter net meer te zien bij het scootjesielen. Het doet de meters wel wat zeer, maar ze vinden dat het tijd er nou riep voor is om deze beslissing te nemen. Ja, we hebben dus een dikke 40 hier huwelijk gehad met Boltward. Zeer goed bevallen. Maar ik kwam op een gegeven moment met het idee, ik denk ik leef nog. Ik denk, we kunnen wel weer voor uzelf zullen, want de gemeente zak je wat in, alles gaat wat verdwijnd wordt. Ik heb gelukkig zelf de startvergunning, het is mijn eigen schipje. Ik zei, hey, de tijd is riep dat we voor uzelf zullen. En hoe meer hoe nijt hoe gelukkiger dat ik word. De sponsoring van de gemeente Zuidwest-Friesland is weer ombracht van 4.000 naar 1.500 euro. Zo'n 55% van het budget komt uit Bolsward en dus moet er op financieel gebied wel wat gebeuren. En wordt gewoon zield. En ik hoop dat we dan nog sponsors hebben. Ja. En hebben we dat net meer, ja, dan moeten we zelf de schouders weer onderzetten. Dan kost het wat meer boezeeld. Ja, dus het is wel een financieel risico. Ik denk dat het zo'n risico inhoudt. Dus ja, korte termijn staat, denk ik. Want ja, je weet natuurlijk net wat de ploeg uit Boltward die sponsor is. Ja, die heeft misschien wel sponsor weer tot de naam B. En misschien ook wel sponsor door uzelf. Misschien wel om de familiemeter, dat weet ik net. Ja. Ik hoop dat ze alle hier blowen. En ik zou wel begrijpen dat per mensen binnen zitten van ja, hey, dat meter wat doe je nou, dat willen we net. Maar het horenverhaal is dat we dus nou heel Friesland eigenlijk promoten. Want daar ben we net mee boen aan Lender de B. We zijn nou echt de familiemeter en ja, we komen uit Friesland. Dus, Komen de meters dan tak om simmer van dit plak uit? Het SKS-bestuur besluit vreed over de kwestie.